postbode in Etteren toch wel denken, ben ik op het juiste adres? Want de naam op de brievenbus is, ja... En wat dat is, ja... 44. Nou, tot zover het verhaal achter het mysterie. En ik maar denken dat... Hallo! Oh, ja oké. Even snel. Oh, dit snapt de drek. Nou, dat heb ik niet gezien, Rudy, maar de goede man is aan het verbouwen volgens mij. En die liep in de open one, topless. Ik ging zich even snel wat aantrekken. Akiek, goedemiddag. Hoi. Praten we Limburgs of Nederlands? Limburgs. Limburgs. Ja, hallo. Hi, we zien van L1 onderweg. En we dachten van, wat een interessante brievenbus. Nou, dank je. Is dat ook daadwerkelijk die naam die erop staat? Nee. Ik weet niet wat erop staat. Volgens mij zit er gewoon post op of zo. Dus, Oh, dat was van de vorige boeren? Of nee. Ik was op vakantie in Thailand. En ik zag dat daar staan. Die hebben dat allemaal zo ophangen aan de huisjes. En toen dacht ik van, het is misschien leuk om met Thais huisje te maken met de brievenbus. Dus... Dat heeft ze gewoon leuk. voor de grap. Dat heeft ze leuk gedaan. Ik denk dat het de postbode ook misschien een Nou, goede dag. ja, ik zeg net al tegen de Lu van hoe werd de postbode nou of op het juiste adres is. Maar, en ik was ook een beetje het puzzelen over wat hangt er voor iets moois, mysterieus boven, maar dat is gewoon het hoesnummer. Ja. Zelf gemaakt? Ja. Wat ik ben echt handig dan. Ja. Creatief, laat het overhouden. Ja, en dat reist de hand er niet voor hem even voor die brievenbus een thuishuisje te maken. Ja, nee, als ik dacht, ik kan dat ding wel ophangen, maar moet hier toch het bier. Nee, maar voor hetzelfde geld ziet er een of andere schuttingwoord in het thuis op. Dan hou ik het waarschijnlijk al gehuurd, of niet? Volgens mij woont er in de buurt een Thaise vrouw, dus daar hou ik me dan wel het gezag, denk ik. Oké. Dus, Hé, maar dit is volop aan het verbouwen. ja. Woont ze hier nog niet zo lang? Nou, al 2 jaar, maar dat is genoeg te doen. Dus, ja. En ik Was- wil het toch allemaal zelf doen, dus... Ja, mijn eigen idee, hè. Dus, Nou ja, dus eerst van handig, ik ben creatief. ja. Dus die begint gewoon overal aan, best ik zo'n klusser. Zo'n klus. Ja. Oké. En wat moet er allemaal, wat best allemaal van plan? Het eerste jaar heb ik voornamelijk zitten isoleren en allemaal dingen, bierwerkenstukken opnieuw gedaan en zo. Dus, en nu ben ik eigenlijk met de tuin bezig met dit weer. Dus er zijn allemaal oude cirkels achter hem, nu ben ik avondbreken en opnieuw klinkers leggen, dat soort dingen. Dus, Heb je veel tuin dan? dat lukt nog een behoorlijk stuk deur. Ja, in Etteren is dat nog betaalbaar, denk ik. Nog wel. Oh. Ik weet niet wie het nu met de prijzen zit, maar 2 jaar geleden wordt het een goede deal. Dus. Ja. En de woont ze met? Ja, alleen. Alleen? Ja. Maar dan heeft ze echt ruimte. Ja. En Daarom gaat het ook allemaal langzamer. Hey, en wie komt ze in Etteren terecht? Komt ze hier uit de regio? Nee, ik heb altijd in het centrum gewoond, zo'n binnen 20 jaar. Maastricht? Ja, ik ben van Mariehouten, maar ja, nee, maar weet je, 2 jaar geleden met die hoezenprijzen, dat wordt toch allemaal lastig en zo. Dus ook hier, ik geloof dat het komt in het weekend online dat het te koop wordt. Ik bel om 9 uur op en toen word ik al nummer 12 op de lees. Dus ja, in dit tijd was ze met 20 tegelijkertijd een bezichtigen. Dus ik heb daar gewoon geluk gehad. Ik heb zoveel hoezen gezien. Het ging op een gegeven moment niet meer over het nu etter wordt of weet ik veel hoe. Het was gewoon van oké, ik wil een vrijstaand huis en dit is gewoon en dan geesten. Maar het is hier super lekker rustig. Maar dus voor een bestek het uiteindelijk geworden dan? Als er 20 lui worden? ik ben blijven bellen. En zo van als er iemand uitvalt, dan bel me maar op. En toevallig dat de eerste afvoer. Dus ja, toen had ik geluk. En toen heb ik ook meteen gezegd van kom maar. Dan begin ik wel aan. En nu 2 jaar later denk ik van oh, waar ben ik aan begonnen? Is dat misschien, nou ja, in die eentje een vrijstond huis met een flinke lap grond erbij. Is dat misschien dan ook de reden waarom ze heel veel zelf moest doen? Ja, zeker. Of heeft die een of andere fantastische baan? Die heel veel geld. Die hou ik een paar weken geleden. Dus
Nee, Jij smeert toch niet vertellen dat ze die baan kwijt bent? nee. Ik heb met een paar vrienden voor een koffiebar op de universiteit. Maar dat ligt nu natuurlijk allemaal plat. Het is nog maar eventjes afwachten hoe dat verder gaat. Of dat in september weer opgepakt werd of niet. Dus dat is allemaal afwachten. Een koffiebar? Nou, dus, zeg maar de kantine van de universiteit eigenlijk. Oké. Oh, daar kent ze denk ik wel wat omzetten, of niet? Ja, dat is wel... dat ben ik zo. Oh, dat ben ik. De koffiebar. We kennen weer op. Precies. Wel, maar zo. En met een paar vrienden. Ja. En wanneer heb je dat opgestart? Dat zou ook wel 10 jaar geleden zijn nu. En dat begon ooit simpel op de markt in Maastricht staan met een tafel en een espressomachine erop. En toen op een gegeven moment had de universiteit ons een aanbod gedaan van hey, wilt je niet bij ons binnen komen zitten? En toen hebben we natuurlijk met 2 heng aangegrepen. En, of met 8 heng zelfs. Dus van een mobiel koffiebarretje Ja, naar een universiteitskantine eigenlijk. ja, precies. En deed ze dat met dat kleine barretje, koffiebarretje, deed ze dat toen ook al met die vriend? Dat deed je met een vriendin. En naderhand, en dat voor het groter werden, zijn er nog liefie gekomen. Dus om ook goed te helpen. En dat waren voor den tijd waren dat ook al vrienden van dich? Ja. Is dat niet lastig met vrienden samen een onderneming beginnen? Af en toe, maar eigenlijk voor het algemeen het Gouden Ekering had ze zijn eigen gebied hoe Goden is. Ik ben meer van de koffie en de machines en de andere is weer meer van het bakken. En dan hebben ze nog iemand heel erg van koken en soep maken en dingen bedenken. Dus, en zo hebben we het allemaal een beetje verdeeld. Bist je dan ook een barista? Als je chic woord wilt gebruiken, ja. Maar daar is er geen opleiding voor gehad of zo? Nee, heb ik me allemaal zelf geleerd. Dus, ja. Wanneer is dat begonnen? Met die bovengemiddelde belangstelling voor Ik denk koffie? 15 jaar geleden of zo. Dus ik begon ooit met een oude espressomachine en een beetje spelen erop. En op een gegeven moment werd dat te duur om elke keer zelf bonen te kopen. En toen ben ik in de stad ergens begonnen. En van nu toe heb ik het zeg maar, dat ze dan toch honderden koffies per dag maken. En dan begint ze te leren en met andere mensen erover praten. En dan, ja. Er zit een... we zullen de naam even niet noemen, want we mogen geen reclame maken. Maar de snap van wat naartoe wil. Daarom neem je mocht maar niet. Ja, volgens mij de enige koffiebrander in Maastricht. Ja. Is dat, zit zich ook op dat level? Of zit zich van... Ja, eigenlijk wel. Ja. Ik heb voor de koffiebrander ook gewerkt. Dus, Ah. Ja, en uiteindelijk voor mezelf begonnen. Dus, nou. Maar heeft zich ook dan met het procedé van koffiebranden bezig gehouden toen ze doorwerkten? Nee, niet met koffiebranden zelf. Het was echt gewoon achter de machine staan en koffies maken. Dus espresso, cappuccino, dat soort dingen allemaal. Oké. Een beetje erop specialiseren. En wat heeft ze hier toestaan? Staat hier toestaan een soort van Apollo 16 onder de koffiemachines? Nee, helaas niet. Nee, dat is niet te doen. Zo'n machine opstarten voor zichzelf een koffie te maken, nee, daar begin ik niet aan. Hoe maakt ze dan Hetoes koffie voor zichzelf? Filterkoffie. Filterkoffie? Ja. En water dat heet genoeg is? Ja. Ben ze dan al een Nuland? Daar kun je nog zoveel bekijken, maar dat doe ik wel op mijn werk. Als ik echt het wil testen, dan ben ik op werk en dan ga ik dat doordoen. Maar hier is het gewoon opstaan, koffie drinken en aan de slag, want anders dan wordt het niks. Maar blief ze altijd nadenken over nieuwe dingetjes op het gebied van koffie zetten, koffie maken? Ik vind het op zich wel interessant om te volgen, maar het is eigenlijk voornamelijk de koffiebonen die het meest interessante zijn. Bonen? Ja, zeker. Zeker, het gaat om smaak, ja. En, dus dat is het meest interessante om te doen en daarmee bezig te zijn. Dus, hoe komt ze er nou achter als, want ook voor bij mensen toe zweren de machines met de bonenmachines steeds aantrekkelijker, betaalbaarder ook. Maar hoe komt ze er nou achter welke bonen voor die het beste zien? Of is dat gewoon een kwestie van dan zou ik naar de koffiebrander gaan en dan zou ik daar eens gaan vragen en eens gaan praten met jullie en zeggen wat voor een smaak ze lekker vindt en dan kunnen die dich wel gaan uitzoeken. Dus, maar ik zou wel echt naar een verse koffiebrander gaan, dus zoals die in Maastricht in de stad. Oké, want zo gek veel zien er niet meer, hè? Hoeveel zien er nog in Limburg? Een stuk of 4. In Ettervoort zit er volgens mij geen, hè? Ja, daar werk ik nu met samen. Dus, dat is toevallig. Grappig.
Ik heb dat dus een keer ook ergens gehuurd, dat er een etter voor een koffiebrander, zo, maar daar werken ze dan mee samen. Ja. Die leveren ook de boeren. Ja, iedere week vers. Ja, tot voorheen. Nee, we zijn nu langzaam weer open bij het ziekenhuis in de buurt. En dan komt weer verse koffie binnen. Dus ja, van hun hoeven we maar te bellen en dan krijg je het geleverd. Nou, de kantine, kort door de bocht van de universiteit, dan praat ze dus over een internationale klantenkring. Ja. Hè, want of studeert van alles qua nationaliteiten. Mm-hmm. Hoe zit dat met de smaken van mensen als het gaat om koffie? Nou, Krijgen ze koffie op mond? Ja, eigenlijk wel. Maar we hebben ons voornamelijk op de traditionele Italiaanse espresso gericht. Dus wat ze dan krijgen is dat ze heel erg veel Italianen die bij ons koffie komen drinken. Die gaan dan ze op de universiteit zitten? Of toch wel? Ja, de meeste wat hier in Maastricht zijn, die zijn op de universiteit of die zijn bij onderzoekscentrum bij het ziekenhuis betrokken of zo. Dus, dat is denk ik dan ook wel een goede referentie voor dich, allemaal die Italianen. Ja, die nemen nog wel met en dan, ja, dat is wel handig. En over het algemeen zijn ze een beetje te spreken over die koffie, die Italianen? Ik mag het natuurlijk zelf niet zeggen, maar ja. Ze zijn altijd enthousiast, dus nou. Dat is dan toch heerlijk, of niet? Ja, daarom. Ik zou ook wel graag aan de slag willen. Dus. Dat kan ik me helemaal voorstellen. Ja. En dan is het nog lang, hè, tot september? Tot september. En dan ligt het nog eraan of het online onderwijs werd. En dan, als dat zo zou zijn, dan zou het pas januari weer. En dat is wel heel erg lang. Kan ze het zo lang goed zingen? Financieel weet ik niet. Dat is natuurlijk altijd lastig. Ik heb genoeg te doen hier gelukkig. Dus ik kan hier nog wel een tijdje voor goed. Maar het is moeilijk. Als ik dan even heel snel nadenk, hè. Waarom zou je niet even tijdelijk dan niet weer teruggaan naar een mobiel koffiebarretje? Ja, dat is een goede vraag. Het is ook een reden dat ik dat ooit verlaten heb. Maar er zijn nu ook andere jongens in de stad die het mobiel doen. En om heel eerlijk te zijn, het is al niet zo'n grote vijver hè, qua mobiel koffie maken en om elkaar dan in de weg te gaan lopen. Daar ben ik zelf niet zo voor. Dan heb ik gezegd van die plek, die is gewoon al van iemand anders, dat moet gewoon zo blijven.